gaan we zeker weten doen, ja. Breda Nu. Je weet het meteen. In winkelcentrum Bisschopshoeve is een Sinterklaasactie gestart om snoepgoed in te zamelen voor kinderen die afhankelijk zijn van de voedselbank. Kunt u vertellen wat er gaande is hier in deze supermarkt? We zijn nu aan het inzamelen voor de kinderen van de voedselbank en dan gericht op Sinterklaas. Dus Sinterklaas snoep. Want je kunt een kind niet uitleggen waarom het ene kind wel iets in zijn schoentje krijgt en het andere kind niet. U heeft als supermarktmanager een helpende hand geboden aan mevrouw Zager met haar actie. Kunt u vertellen hoe dit is gegaan? Nou ja, we doen dus al 2 keer per jaar hier inzameling voor de voedselbank. Mevrouw Zager was vaste klant van ons, die helpt daar al 2 keer per jaar mee, samen met zijn hele club vrijwilligers uit de wijk. En zo hebben we eigenlijk samen erover gehad van wat is nou vorige keren een succes geweest en wat een minder succes. Ja, en met name de Sinterklaastijd hebben we nu als extra aanvulling geleverd. En wat voor rol speelt de voedselbank hier zelf in? Hoe gaat dat? Ik stuur dan een mailtje van, we gaan weer inzamelen, wat hebben jullie nodig? En om hoeveel kinderen gaat het? En in Breda zijn 431 kinderen afhankelijk van de voedselbank. Waarvan meer dan 200 in de gelovige leeftijd, dus het zijn er gewoon echt heel veel. Nou, aan de voedselbankactie doen we met z'n allen mee. Hè? Dus heel Breda, alle winkels van Albert Heijn in Breda doen 1 of 2 keer per jaar inzamelen voor de voedselbank. En wij doen nu zeg maar nog ook iets extra's door echt specifiek Sinterklaastijd op te halen. Dus maar alle winkels doen mee met de voedselbank ondersteuning. En u heeft het dus, dit is nu voor Sinterklaas, alleen kerst staat straks ook voor de deur. Heeft u daar ook al over nagedacht? Ja, we gaan inzamelen op zaterdag 1 december. Dan staan onze vrijwilligers weer klaar hier om te flyeren en klanten aan te spreken. En dan gaan we gewoon op de vaste producten richten die we altijd inzamelen. Dat is luiers, babyvoeding, pasta, rijst, dat soort dingen. Maar er is daarnaast ook wat extra's voor kerst. En dan gaat het om bijvoorbeeld een pak chocomel of een bus slagroom. En is het nou ook een dingetje wat nu gewoon jaarlijks gaat plaatsvinden, ook met Sinterklaastijd? Gaan we zeker weten doen, ja. Bent u ook enthousiast geworden over onze actie hier bij Albert Heijn Bisschopshoeve? Kom dan ook gewoon Sinterklaas snoep doneren, want al die kinderen zijn er hartstikke blij mee. En nogmaals, die kinderen kunnen er natuurlijk ook niks aan doen dat hun ouders afhankelijk zijn van de voedselbank. En bovendien is niemand afhankelijk van de voedselbank. Je kunt gewoon echt in zo'n situatie terechtkomen. Maar dan wil je je kinderen ook inderdaad iets leuks geven met Sinterklaas. En dan dragen wij graag ons steentje aan bij. En we hopen u ook en dat u heel veel geeft. Breda Nu. Je weet het meteen.